Horeca-ondernemers zetten nu het rondom in Friesland de terrassenboeten, maar dan wel op een kop. Daarmee wonen ze omdenken vreegje van de situatie dat ze in zitten. Het restaurant De Pleats in Burgum die mij onder de actie. We hebben hier de terrassen buiten zetten en op de kop. Want ja, onze wereld zit eigenlijk op de kop. Voor de horecaondernemers in Friesland. Dus het idee wie van een aantal horecaondernemers landelijk om de terrassen open te gooien, dat we gewoon te vier. Maar we willen wel graag aandacht voor onze situatie. De horeca is al zo'n verliezen hier oktober dicht. De ondernemers willen graag perspectief. Een datum dat ze weer open kunnen. Natuurlijk gaat het de gezondheid van de mensen voor. Maar we hebben toch ook oude ondernemers zien laten dat de mensen prima veilig op het terras zitten kunnen. Maar afstand. En volgens mij heeft de horeca toen ik zien laten dat we het goed op een rit hebben. En dat we dat veilig en vertrouwd doen kunnen. De GGD maakt het hem daar nog zwaar genoeg. De opening van de terrassen en de horeca zullen een soort mensen loeken. Maar met extra maatregels boeten, maar dat nevens de horeca zelfs wel kennen. Een goede triage bij de door, een maximale aantal, dat kan al je prima. En als het in de buitenlucht is, het is natuurlijk Wossa Nederland is net een mooi waarland altijd. Maar goed, daar hebben we dan maar vertrouwen in. Hè. Met het Malenkoor eraan. En dat hield ik Malenkoor, dus we hebben er een verantwoordelijkheid in, maar die nemen we ik. Dus wat jou onbelangrijk zo gauw als mogelijk de terrassen controleerd weer open. Ja. Veilig, vertrouwd en zo snel mogelijk weer open.